Dit is Derch de Bibel. Eerste Kjennichs, programma nummer 7. De Bibeltekst voor deze lektion is Kapital 10, vers 23, Derch Kapital 12, vers 33. Psalm 1, vers 1-3 lezen we, Gesegnet ist der, der de Gottlosen Ehrenrot nicht annimmt und nicht mit Sündertaub auf einen Weg geht, auch nicht satt, wo die Spater satten, der über seine Freude an dem Herrn sein Gesetz haft und sich Tag und Nacht damit beschäftigt. Der ist so aus ein Baum am Waterstrom geplant, der seine Frucht zu seiner Zeit bringt, und den die Blätter nicht verweichen, und am gelingt, was immer er tut. Wir haben den König Salomo sein Leben betrachtet hier und haben gesehen, wo Gott am und das ganze Volk Israel segnen tut, wie sie treu wird zu Gott. Aber von der, wo wir sehen, wo Salomo von Gott weichtreut und gegen sein eigenes Fleisch noch. Ich lade nu wieder an, nur dit Programm zu horchen, um zu sehen, was die Folgen wären von Salomo seine Angehörigkeit, wo das Ganze noch kommen schafft, durch eine Leidenheit. Wir sehen, war dort, wie dort arten, was wir sehen. Herr, ich danke dir weiter für den Wort und bete, dass du das muss wirklich sein, zu jeder Tochter. Amen. Hier ist Prediger Elmer Remmer mit dem Programm Derch de Bibel. We komen vandaag terug naar dat 10e kapitel in eerste Kjennichs. En dat verget maar weer wie bij de 23e en 24e vers, waar dat redt van de wijsheid die Salomo had, en waar dat over de ganze wereld verspreid weer. Dit weer een bijzondere tijd verzeichnis, en we reden daarvan, als deze Kjennichs van Sheba naar Jeruzalem kwam, en door dem Herr God kennen leert. Salomo geeft nu een goede zeichnis, voor dem Herr God. 24e vers. En jeder ene bracht zijn geschenk, je feesten van zilver, en je feesten van goud, en kleider, en krijgsschutszaken, en trederie, en paard, en ezels, zo en zoveel ieder jaar. Deze geschenken maken Salomo zijn koninkrijk zeer rijk met haben goud. Veel jaren later nemen andere nationen de weg van de Israëlieten, als Israël ongehoorzaam wordt. 26e vers. En Salomo zamelde toop, krijgswagens, en paardsritter. Hij had 1400 krijgswagens en 12.000 paardsritter, den hij verdeelde aan de grootsteden voor de krijgswagens, ook met hem Kjennichs in Jeruzalem. Jo, nu zamelt Salomo krijgswagens en paard, zoals de Herr God gezegd had, dat hij niet doen zal. 27e tot 29e vers. En de Kjennichs had zoveel zilver, dat het zo weer als stenen, en cederbeem zoveel als de mulberbeem en tol. En Salomo bracht paard van Egypte ook levend tweerum, dem Kjennichs zijn handelsmannen kafte dat voor een prijs. En krijgswagens kwamen van Egypte uit voor 600 bieter zilver, en een paard voor 150. En zo voor al die Hittite Kjennichs en de Syriën Kjennichs brachten van wat zij hadden. Salomo zamelt zeer veel haben goudtoop aan zijn Kjennichrijk. En dan vraag ik waarde, met wat doen we ons beschaften? Neem we tijd en God zijn woord, doen we dat verspreiden? Oder doen we dat toop zamelen dat vergenieren is voor onszelf? En heeft dat nooit gezegd, en zegt dat mensen en steeds tolle meer voor zaken die einem stroom laten maken, oder wens zelen, als ze geven voor dem Herr zijn arbeid. Wie zullen een zeichnis zijn voor dem Herr God vriend? Doen we dat? Nu komen we bij dat 8e kapitel. De Herr had Salomo zoveel gegeven, en wat deed hij daarmee? Am Anfang weer hij een goede zeichnis, en nu zijn we bij daar, waar we dat laatste en zijn leven bechecken. En nu is daar een grote oba. Eerste Kjennichs, dat 8e kapitel, de eerste vers. Over de Kjennichs Salomo had veel vreemde vrouwen leef, met dem farao zijn dochter Toop, vrouwen van de Moabieten, Ammonieten, Edomieten, de Zidoniën en Hittiten. Jo, zijn vader Dooft had een deel vrouwen. En Salomo deed hem nu no open en dood. Dat is zo dat hij zijn leven
niet een andere zijn vader no opendeed. Salomo weer en den palast opgebracht. En nu zamelt hij vroeger toop, zoals een wordt verschillende schaatstoop zamelen. En dan nog van andere veldje. En geen wonder dat deze vroeger Salomo wegtreden van dem Herr God. En bracht aanbod door dat hij jetta dient. En leed jetse dienst en land en aankomen. Zeer schoon. Tweede vers. En van de nationen van wonen de Herr God tot de Israëlieten gezegd had, je zullen niet verkeer hebben met den, en die zullen niet verkeer hebben met jullie. Dan zekerlijk worden de june horten van dem Herr God wegdraaien naar andere jetten. Aber Salomo hield zich aan den en leef. Meer als dat dit woord leef hier kan even zaad worden als geslachtsverkeer. Ik weet niet hoe Salomo kon een werkelijke leef hebben voor 700 vrouwen. En dan ook nog bij 300 nebenvrouwen. Salomo weer aan een palast opgebracht mank veel vrouwen. En als hij het door weer, vang hij aan vrouwen toop te zamelen voor zijn eigen plezier. De Heer wordt met hem handelen in deze zaak, wils aan je val dat zeer slecht, wat Salomo deed, wat vrouwen aanbelangt. 9 betreffende vers. En de Heer God weer zeer oorlijk over Salomo, wil zijn hart weggedraaid weer van Israël Heer God, die zich tweemaal te hem je op een boord had. En had hem wegen dit aangecommandeerd dat hij niet zal andere jetten hingen aangaan. Maar hij had dat niet gehouden wat de Heer God hem aangecommandeerd had. Daarom zei de Heer God te Salomo, willst du dit gedaan hast, en hast niet mijn bund en mijn gerechten gehouden, die ik die aancommanderen deed, waar ik zekerlijk dat Kjennichs wegnemen van die, en geven dat te dien deine. Even waar ik dat niet doen en dienen door, am dien vader dooft zijn halve. Maar ik wou dat uit dien zeen zijn hand rutrieten, en ik wou ook niet dat ganze Kjennichs wegrieten, maar waar een geslacht te dien zeen geven, am mijn deine dooft zijn halve, en am Jeruzalem halve, dat ik gewild ha. Daar zijn zo'n desire, check, de Heer leed Salomo 1000 vrouwen hebben. Nee, zij dat het zegt, de Heer God weer oorlijk over Salomo. Zijn veel vrouwen deden zijn hart weglakken van dem Heer God. God zei ook dat hij hem wordt één geslacht geven, dat wordt dan dat Benjamin geslacht zijn, dat bleef met Juda toop. De andere 10 geslachten worden dan dem Jeroboam no volgen. Nu komen we bij dat eind van Salomo zijn regeren. God vangt aan trouble aan te reden voor deze Kjennichs. Hij zegt in Jesaja 57:21 dat er geen vrede is voor die bezen. Salomo had vrede gehad, maar dicht bij dat eind van zijn leven. Maar nu zum eerste Mal wordt het terecht zijn. 14e vers. En de Heer God reedst een vriend en jegen Salomo, Hadad de Edomite, die weer een nakomen van dem Kjennichs en Edom. En nu waar we ook een Jeroboam trafen. 26e bij 32e vers. En Jeroboam, dem Nebat zijn zeen, een Efratite van Zereda, Salomo zijn deine, dem zijn moeder ernome Zerua weer, stal zich op jegen dem Kjennichs. En dit weer de oorzaak daarvoor dat hij zich jegen dem Kjennichs stal. Salomo bood Millo en deed de steden terechtmaken die doorgebroken werden en dooft zijn stad. En de Jeroboam weer een machtige brave man. En als Salomo zag dat hij een jonge man weer, die vlietig weer, moet hij hem leiden even dat Jozef geslacht arbeid. En dat passeert in die tijd, dat als Jeroboam uit Jeruzalem uitging, dat de profeet Ahia, de Shiloniet, aan hem weg traf. En hij had zich met een neer aanzug aangetrokken, en zij twee werden door een vlek alleen. En Ahia neemt dat aanzug dat heet Jeroboam, aanhad, en reed dat in 12 bieten. En hij zei te Jeroboam, neem 10 bieten, dan zo zegt de Heer God, Israël God, zij, ik word dat Kjennichs uit Salomo zijn hand rieten,
en wordt die 10 geslacht gegeven. Aber hij wordt 1 geslacht hebben am min deiner doft zijn halve, en am Jeruzalem halve, de stad die ik gewählt ha, uit al de steden en Israël. Nu zegt God, dat hij dat Kjennichs uit de neendelen wordt, waarin Salomo zijn zend. Dat weer alles zo goed geweest voor zoveel jaren. Aber nu bracht de zend naar traning. Aber waarom wordt God Israël en 2 Kjennichs stelen? Ik leef hier is de antwoord, 33e vers. Wils zij mij verloten ha, en ha andere jetten gedenkt. De Ashtoreth, de Zidoniën opgad, Chemosh de Moabite opgad, Milcom de Ammonite opgad, en ha niet en mijn weg gewandeld. Dat te doen dat recht is en mijn ogen, en mijn gezatsen en gerechten te houden, zoals voor de dooft heeft. De profeet Ahia zegt wieder, dat God dat Kjennichs niet nu wordt uit Salomo zijn hang nemen, maar hij wordt dat van zijn zeen nemen. En Salomo kreeg daarvan te heren, en zo moest dus Jeroboam nu vlechten voor zijn leven. 40 bij 43 vers. En Salomo verzocht hem Jeroboam dood te maken, en Jeroboam retst uit naar Egypte, naar Shishak, de Egypte Kjennichs, en bleef daar in Egypte, bat Salomo starf. En dat eeuwigheid van wat Salomo deed, al zijn arbeid en zijn wijsheid, zijn die niet beschreven in dat boek, de geschichte van Salomo? En de tijd dat Salomo in Jeruzalem regeerde, over gans Israël, weer 40 jaar. En Salomo starf, en weer naar zijn vervoerders genomen, en zij begroefde hem en zijn vader dooft zijn stad. En Rehoboam zijn zeen regeerde aan zijn stad. We worden meer van Salomo en wat hij deed, zijn wanneer we in Eerste en Tweede Kronieken worden zijn. Hij was een interessante regeer, en dem dat hij zoveel haben goed toepzameld. Alles en zijn rijk bewijs hoeveel haben goed door weer. Jezus reed daarvan, zoals im Nieuwe Testament beschreven is, de heerlijkheid en door weer. De irdische heerlijkheid en zijn Kjennichs, ja. Nu komen we bij dat 12e kapitel. En hier is nu de Rehoboam, dem Salomo zijn zeen, die nu de Kjennichs wordt zijn. Eerste Kjennichs, dat 12e kapitel, de eerste 5 vers. En Rehoboam ging naar Shechem, dan gans Israël weer naar Shechem gegaan om Kjennichs te maken. En dat passiert, dat Jeroboam, dem Nebat zijn zeen, die nog in Egypte weer door van hierd,
Dan hij weer uitgeretst van dem Kjennichs Salomo, en Jeroboam woonde in Egypte. Dat zij nou am schekte en am roopte. En Jeroboam en gans Israël kwam, en rede met Rehoboam, en zeide, dien vader moek ans jacht zeer zwaar. Nu, maak winst wat van de zware dienst leichter, en zien zware jacht, den hij op ans leed leichter, en dan waar we die deine. En hij zei te aan, gaat weg, en komt 3 dagen later terug. En dat volk ging weg. Salomo had zeer veel geboet, en dat had zeer veel gekost. Als hij gestorven weer, prach dat volk dat taxen zullen leichter gemaakt worden. Dat is nu niet veel wat anders in de meeste landen, ziet. Want de regering egel allerhand verboeien dat en veel geld spenden dat voor dit en jan voor verschiedenet, volken dat niet nedig is, dan moet dat geld van waar komen, en dat komt van dat volk. De regering zelfs heeft geen geld. Dat komt alles van dat volk. Dat weer de probleem in Salomo zijn tijd. Al dat boer en al die paard en stalling, en al die krijgswagens en die palasten, en zijn ene huizen, neemt veel geld, en dat moest van dat volk komen, zeg maar. En dan, hoeveel wordt dat nemen al zijn 1000 vrouwen te onderhouden, zeg maar. Nu komt dat volk naar Rehoboam, en pracht dat hij de taxen zal wenjen maken. Dus jonge Kjennichs had hier nu een gelegenheid, zich zeer aangeneem te maken tot dat volk. Wanneer hij dat wordt gedaan had, dan worden zij aan zijn nooit gevolgd, en trouw zijn gewaast. Dat wordt mijne een deel op te geven dat hij nu had, dene en zo wieder. Wordt hij dat doen? Nou mal zijne. Rehoboam roopt dan zijn wijze oude mannen toe. Zij wat passiert, 6e en 7e vers. En de Kjennichs Rehoboam onderhield zich met de oude mannen, die zijn vader zijn kanselers weer gewaast, als hij nog leeft. En hij zei, wat van rood geef je mij, dat ik dit volk een antwoord geven kan? En zij zeiden te aan, wanneer een dene was zijn tot dit volk, en den dene was, en aan antwoorden en gelende weer te aanreden worst, dan worden de dene zijn voor Emma. Rehoboam ziet eerst de oude mannen uit, die zijn vader hadden rood gegeven. Den rood weer zeer goed. Aber Rehoboam verleidt den rood. De 8e met 11e vers. Aber hij verleidt den rood dat de oude mannen aan gegeven hadden, en onderhield zich met de jonge mannen die met hem weer afgewassen. En hij zei te aan, wat van rood geef je mij, dat ik dit volk antwoorden kan, die te mij gezegd had, maak ons zich leichter, dat den vader op ons leed. En de jonge mannen die met hem weer afgewassen, zeiden te hem, zo zoals u te dit volk zeggen, die te die zeiden, den vader maak ons zich zwaar, maar maak du dat leichter voor ons, zo zoals u te aan zeggen. Mijn kleine vinger wordt dikker zijn als mijn vader zijn been. Zoals mijn vader jun jach zwaar maak, ik word dat jach nog zwaarder maken. Mijn vader deed junt met pitsen strofen, maar ik word junt met scorpionen strofen. Jo, dan vroeg hij zijn jonge vriend, die met hem weer afgewassen, wat zij dachten. Die geven hem zeer dammert rood. 12e met 15e vers. En zo kwam Jeroboam en al dat volk, den 3e dag, zoals de Kjennichs aangediend had, en toen aan zeid, komt en 3 dagen terug. En de Kjennichs antwoord aan graf, en verleidt de oude mannen rood dat die aangegeven hadden. En reed aan naar den rood dat de jonge mannen aangegeven hadden, en zeid, mijn vader maakt jun jacht zwaar, en ik word te jun jacht toelaien. Mijn vader deed jun strofen met pitsen, maar ik word jun strofen met scorpionen. En de Kjennichs horcht niet naar dat volk, dan de zaag weer van dem Herr God, dat hij dat ervellen mocht wat hij zei, durch den profeet Ahia, de schiele niet, tot Jeroboam dem Nebat zien zijn. Rehoboam de Kjennichs horcht niet naar de oude mannen rood, liever naar de jonge mannen rood. Liever als de taaks lost een beetje leichter maken,
Zeed hij dat zwaarder wordt maken. Wer wordt wel zo'n Kjennichs ha? Oder wat woest u denken, wanneer hij tot die wordt zeggen, dat ene steed met pitcher strofen, dat hij wordt met scorpionen strofen? Du woest ook zeggen, zo'n wel ik niet. Also, zij wat nu passiert. 16e vers. En gans Israël zag, dat de Kjennichs niet no aanharicht. Antwoordde zij dem Kjennichs en zeide, wat van aandeel ha wie en dooft? Wie had je afgoed en dem Jesse zien? Nou je hetzelfde, o Israël. Nu dooft. Zij tot in het huis. En zo verleidt Israël, en gingen nou hetzelfde. Dit is nu jij stond, dit is oproer. Dit spoelt dan dat Kjennichsrijk. En dat wordt je dan eindelijk strijd geven. 18e vers. En de Kjennichs Rehoboam schickt dem Adoram, die over de taakskoos weer, en Israël deed am steenje met stenen, zodat hij stierf. En de Kjennichs Rehoboam spoot zich naar zijn krijgswagen te komen, en reist uit naar Jeruzalem. Gans Israël deed dem Adoram steenje. Dat is zo als hij dem taaksgelegde los worden. En als Rehoboam antwoordt wat passiert weer, reist hij uit naar Jeruzalem. Zijn leven weer nu ook aan je voor. 19e vers. Also weer Israël en oproer jegen dooft zijn huis, wat des dag. Dat heet Israël weer in jegen stand, jegen Juda en Benjamin, wat dan als eerste Kjennichs geschreven wordt. De spoeling bleef ook door wat zij terugkomen van de Babylonische gevangenschap veel jaren later. Rehoboam zijn graffe antwoord bracht dat dan door dat Jeroboam de 10 noordelijke geslachten kreeg als zijn Kjennichsrijk. 20e vers. En dat passeerde als Israël hield dat Jeroboam teruggekomen weer, dat zij nog am schekten en am rookten, en moeke am Kjennichs over gans Israël. Kjennichs volgt dooft zijn huis, no, buiten dat Jude geslacht. 25, but 30ste vers. En Jeroboam bood Shechem en den Ephraim borg, en woont daar. En ging van daar uit, en bood Penuel. En Jeroboam zei te zichzelf, nu wordt dat Kjennichsrijk teruggaan naar dooft zijn huis. Want dat volk naar Jeruzalem gaan wordt, om daar te offeren, dan wordt hoort teruggaan naar Heer, zo gaat to Rehoboam, de Kjennichs over Juda, en zij worden mee doodmaken, en waren teruggaan naar Rehoboam, de Kjennichs en Juda. Dan neemt de Kjennichs rood, en maakt 2 goldene kalven, en zegt to aan, dat is te weit voor jullie naar Jeruzalem te gaan. Zijt, dit zijn jullie jetten, o Israël, die jullie van dat land Egypte uitbrachten. En hij stelt eind op in Bethel, en dat andere stelt hij in Dan op. En dit wordt te aan een zend. Dan dat volk ging naar dat ene, om te bidden, zo gaat te Dan. Nu deed dus Jeroboam jetsendienst opstellen in Israël. Hij stelt 1 golden kalf op in Bethel en 1 in Dan. God had gezegd dat 3 maal im jaar zullen alle mannen naar Jeruzalem gaan, door voor dem Herr God aan te bidden. En dat is correct wat dus Jeroboam nu niet wil ha. En we angst dat wanneer de mannen dat doen worden, dan wordt het niet lang nemen, maar dat noordelijke Kjennichsrijk zich vereenigen wordt met dat zuidelijke rijk. En dan wordt hij zijn Kjennichsrijk verloren hebben. Maar nu met deze beide kalven door, en dan te Israël zeggen, dat de jetten weer, die aan uit Egypte hadden uitgebracht, worden die mannen niet naar Jeruzalem gaan. 32e vers. En Jeroboam moest vast in den 8e maand, den 15e dag een maand, zoals dat vast in Juda. En hij offerde daar op een altaar, den hij gemaakt had, zo deed hij in Bethel, tot de kalven te offeren, den hij opgesteld had. En hij deed priester aanwijden op de hoge steden, die hij gemaakt had. Van hier nu wieder, waar we dat gedeelde rijk nog vallen. En zoals dat hier am tekst gedaan is, en eerste en tweede Kjennichs, dat vertaalt van 1 rijk, en dan van dat andere rijk,
hanen terug. Israël geschicht, en dan Juda geschicht. En dat jet hanen terug. Dat Juda Kjennichs wordt langer blijven als dat Israël Kjennichs. En nog eenerlei, meest al die profeten, buiten die profeten die profetieën deden, na de gevangenschap, deden während deze tijd profetieën. Dit brengt ons dan bij het eind van het 12e kapitel. Rehoboam is de Kjenich in Juda en Jeruzalem, en dat is dan dat Kjennichs dat een doofd zijn linie is. Jeroboam is nu de eerste Kjenich en dat noordelijke Kjennichs, Israël. Hij brengt Jetse dienst terug naar Israël, maakt 2 goldene kalven, en stelt die op in Bethel en in Dan, zodat dat volk niet meer wordt naar Jeruzalem gaan door aan te beden. En dat wordt niet lang nemen, maar door innerlijke terug wordt zijn. Dus innerlijke terug wordt dan haan en her doorzenden, wat dat noordelijke rijk wordt weggenomen worden in gevangenschap. Dit is een zeer treurige tijd in Israël. Dat Kjennichs is nu gedeeld, nadat dat Jeroboam den oproer aanstalt tegen Rehoboam. En doordat dat Israël rijk opstalt en jegendeel totdat Juda rijk. Rehoboam weer zekerlijk niet zo'n man als zijn vader Salomo weer geweest. En hij weer eindelijk die oorzaak weer waarom de noordelijke 10 geslachten zich losmaken van dem Rehoboam en zijn rijk. En zoals ik zei, met de tijd wordt dat noordelijke rijk en gevangenschap weggenomen worden naar Assyrië. En dan stoot later dat zuidelijke rijk wordt ook weggenomen worden naar Babylon. Also meer dat nächste Mal, Gottes Segen, meine vriend. Jesus weet, versprach ich dat geeft hij ons zichzelf, en gebed kent hij nu die, heeft die op van die am best. Hij hat God niet veert, hij dat keine schuld, Jesus starb und litt